jou wordt er gereden? Dan zijn we al weg, je zit te laat. Nou ja, we kwamen hier maar spontaan langs. Oké. En toen zoeken we hier op zich best opmerkelijk, hè? Kamperen op een voetbalterrein. Ja. Maar waar is het dan van? Vraag het maar, zijn die dames toch? Ah, Ik moet heel even gaan pakken, dan kom ik ook. ja, dat is goed. Ik pak even wat en dan... Maar stop, het wijn is verstopt. Wat bleef? Het wijn is fijn verstopt. Iedereen is al weg. Iedereen is weg. Motor, Nee, dat is niet waar, want u bent er nog. ja, de heren zijn allemaal aan het Oh, rijden. heren. Die zijn 160 kilometer aan het rijden vandaag. Oude motoren. Ik zag er nog een stuk of 2 Ja, staan. die zijn dan niet mee. We hebben het 3 dagen, dus we hoeven niet elke 3 dagen mee. En het is, wat voor vereniging is het? De Vim. De Vim. De VIM! Ja, dat zijn heel interessante oude motoren. Maar dat is allemaal antiek. Oh, die is er. Ja, het is echt Van, oudheid. van voor de oorlog nog. Ja, Ja. voor de oorlog. Ja, ook niet allemaal een deur. Echt niet. Maar heel veel voor de oorlog, ja. Oké. Zeker 50 jaar oud zijn ze, dat in ieder geval. Oh, Hey, boefjes! Ik vind het lekker. Hé, Ja. nee, hij vindt het eng. Nee, is niks. Niks. Van wie is die? Is dat een jongen? Ja. Oh, die moet nog alles leren. Ja, dat is veel mooi. 4 maanden dus. Hij moet weer wennen aan al die oude motoren en al die caravans op dat voetbalveld, toch? Niet op motoren, niks. Nou, op jullie. Ja, vreemd. dat Mensen is met de- camera's. De poezel meestal. Want... Ja. Oh, kijk. Afleiden, hè. Zo, klaar. Dan gaat hij de andere kant op Zo zitten. ver dus. mogelijk van ons vandaan. Maar is dat nou typisch een mannenhobby? Nee, we hebben zelf ook Vrouwen motor. rijden ook met. Kijk. En zitten achterop, behalve wij 3. Ja, ik zit ook Dan vind je normaal dit ook achterop. lekker. Maar het was vandaag een lange rit, 160 kilometer, dus dat vond ik een beetje te. Ja, En morgen is er een kortere rit, dan gaan we weer mee. Achterop. achterop. Maar er zijn ook dames die eigen motor hebben, ja. Ik heb een eigen motor, maar ik vind dit ook leuk. Zo gezellig, hè? Klasjeneren is toch ook chic? Ja, ik herken het. Ja, losje gaat het Lekker zoeken met een beetje met andere lui die ze misschien de rest van het jaar niet zuus. echt af en toe maar. Ja. Af en toe, we Het gaan wel klikt eens meer allemaal. dagtochten doen. Dan had je eigenlijk vanavond terug moeten komen. Ja, hoe Maar laat al komt die die heren terug? daar? 4:30 of zoiets. Dat is het feest, dat is leuk. Ja? Ja. Allemaal samen eten. Ik heb wel een filmpje wie ze wegreden, als het nog trots. Wat vanmorgen? Ja. Ja, laat kijken. Dat kan mensen wel meenemen op de telefoon. Ja, ik weet niet of dat... Maar vertel, wat is vanavond? Dan komen ze terug, allemaal pien aan de vod. Nee, En- nee, maar het is een ideale zaal. Daar zit ze heerlijk op. Ja? Nee, er wordt er geborreld en s'avonds gaan we daar. Aan die kant is er een heel buffet vanavond. Dus dan gaan we met z'n allen eten. Heel gezellig. Ik kan me, is er dan nog muziek of zo? Ja, er Dat kan is ook- gedanst worden vanavond zelfs. Op het gras? Nou, we hebben daar een terras. Mogen we van Maar de voetbalclub gras. alles lenen, hè? Dat is ideaal. De kantine, alles wordt dat beschikbaar gesteld. Een drankje, gezellige mensen die je dat serveren. Super. Zijn dat dan ook mensen van de voetbalclub? Die... Ook, Ja. en van de vereniging, hè? Max Foei. En van de vereniging, ja, is echt ideaal. Eén grote familie. Dus is dat ieder jaar hey? Ieder Ja. jaar hier. 1 keer per jaar. Maar is dit nou weer de eerste keer sinds Nee, Ja. we treffen elkaar in Oud-Biart natuurlijk. Ja, nee, maar met zo'n 3 dagen. En- zo'n 3... 3 dagen is voor het eerst weer na corona natuurlijk. Dit is allemaal niet meer geweest. Maar de gewone ritten zijn alweer begonnen. Dus afgelopen zondag of tweede Pinksterdag hadden we er bijna 200, ook met een rit. Maar zo druk was het, want die hebben jaren niks kunnen doen. Precies. Dan krijgt iedereen er weer Zin in. Ja. Maar aan de andere kant, er zijn ook wel heel veel evenementjes nu, hè, nu het Ja. weer kan en mag. Heel En- veel, ja. Max Ja, Foei. dat is allemaal weer. Er is elke dag wel wat. Of elke week wel wat. Maar Dus- niet met de motor rijden. Hè. Dat wordt een beetje te veel van het goede. En jij zit hier uit de buurt? Zo. Toch? En waar zit jij van? Ik ben nog wel. Van La Rochelle. Ja, Max Foei, Heibloem. alsjeblieft. Heibloem.
U klinkt ook heel Heibloems. Nee, Den Viel me, Haag. viel me net al op. Van oorsprong uit Den Haag. Oh, Den Haag. In Den Haag bestaat wel een diehard brommelcultuur. Oké. Ja, Poekjes, hè? Dat was daar en nog Ja, steeds maar ik ben een er al 46 jaar weg, dus... 46 ja, jaar. Ik zou niet zeggen, ik praat nog steeds Haags. Is dat vanwege de liefde misschien? Nee, mijn man werd hierheen geplaatst, van zijn werk, vanuit Den Haag. Nou, eerst Den Haag, Schiedam, Etteleur en toen in Heibloem. Heibloem. Ja. Wat verschillen, hè, Den Haag en Heibloem. Het is een... Ja. Hoe zei ze dat ook alweer? It's a small step for man, but Ja. a giant leap for mankind. Ja, inderdaad. Ja. Hè. Het is 900 inwoners of ik weet niet hoeveel Den Haag ermee heeft tegenwoordig. Maar als je kwam u ook echt uit de stad? Ja, Is dat dan niet een... ook al heb je een paar tussenhaltes nog gehad? ja het is ik vond het toen ik hier Schiedam, kwam kijken Etteleur in en, Heibloem, had ik na 3 weken alweer weggewild. Maar ik denk niet aanstellen, gewoon proberen. Ja, ik vond het vreselijk in het begin. Nou wil ik niet meer terug. Dus. Dat is En wat is dan uiteindelijk de charme van... Nou, het kleinere. Den Haag is heel, ja dat mag ik weer natuurlijk niet zeggen, maar heel veel buitenlanders. Waar ik gewoond heb, nou dat ken je niet meer terug. Veel te druk. En ook het rijden. Ik moest een paar maanden terug moest ik naar Den Haag. En dan ga ik altijd bij Delft rechtsaf, dat deed ik nu ook, tunnel. Ik denk, een tunnel? Die was er dus niet. Kleine tunnel, nee, lange tunnel. Ik kom eruit, ik wist helemaal niet meer waar ik zat. En toen moest ik, op een bepaald moment zie je toch wel een punt. En dan mocht je daar weer niet in en daar weer niet in. Ik heb er 3 uur over gedaan om te komen waar ik moest zijn. Normaal doe ik het 1 uur en 3 kwartier. Zoveel veranderd. Nee, ik zou er niet meer terug willen. Echt niet. Een paar dagen naar Scheveningen, lekker, maar niet meer. Laat mij maar in Heibloem wonen. Toch? Heibloem en Roggel, vlak bij elkaar. Ja. Ziet je elkaar dan ook boeten, dit soort dingen, dit soort gelegenheden Voorheen, ja, met Wiel, de man. Ja, we kennen elkaar al heel lang toch, hè? Maar het is echt meestal met de vereniging. Ja. Of je bent in de buurt en heb ze een kopje koffie. Dan kom Ja, je of je ja, gewoon in de ja. buurt en dan zijn ze er niet. Kijk. Dan zijn we weg met de camper of zo en dan staan ze aan de lege. En de, Ja, nou ja, goed, maar... Maar dat maakt het ook wel weer leuk, hè? Dat ze van die evenementjes heeft. En dat ze dan eindelijk per jaar weer die andere gezichten zuus. Ja, en het is Even altijd weekletsen. gelijk weer leuk. Het is altijd gelijk weer gezellig, toch? Ja. En hoe lang doet u dit al? Ik nog niet zo lang. Een paar jaar, een jaar of 4. Ja, een jaar of 4 denk ik. In het begin zei ik van, ik kwam kijken. Ik heb een nieuwe man, laat ik het zo zeggen, sinds een paar jaar. En ik kwam achterlangs en daar stonden allemaal motoren. En wat zei ik, oh daar ga ik nooit achterop. Maar ja, helaas. Of helaas. Na 6 weken was het al anders. Dus. Hoorde ik dat nou goed? Heet die Wiel? Ja. Dat is een Limburger dan, denk ik, hè? Dat is een Limburger. Ja, ja. nee, ja, ja, ja. 1 en 1 is 2. Ja, dat is een Limburger, dat klopt. En blijven hangen. Ja. Ja, toch? dat is een motorfanaat. Ja, Ja, oldtimers. Ze hebben ook een oldtimer auto. Oké. Maar ook motors, ja. maar u mag dan wel mee achterop. Ja, U voelt tuurlijk. zich niet het 5e wiel aan de motor. Nee hoor. Nee. Nee. Maar ja, ik zeg wel, vandaag was het een hele lange rit. En Dat is dan net iets, ja. ja, het was me te ver. Dan kom je er wel op, maar dan kom je er niet meer af op een bepaalde leeftijd. Toch? Wat is het voor een type, die wiel van u? Ja, leuke man. Ja? Echt een Limburger wel, ja. Oeh, een Nou, diehard Hagenese die dan zegt van een echte Limburger. Wat zijn dan de criteria Ja, laat ik waardoor het het een zeggen. echte Limburger is Ja, voor hij is u? natuurlijk nooit op tijd. Als ik sta al klaar als ze weggaan van sta al kant en klaar, dan moet je nog even dit en nog even. Ben ik ondertussen aan gewend, maar in het begin denk ik, jeetje, schiet eens op. Hè, je hebt het ook wel eens gehad met de motoren. Er is iedereen al daar, moet hij nog starten? Jo, vandaag. Ja, maar hij deed het niet, de motor. Oh ja. Hij heeft hem aan moeten duwen of moeten hollen. Ja. Dus want we stonden ze allemaal daar al en ik denk, waar is die? Dus ik kom terug. Ik zeg, moet je daar niet? Ik zei, ja, hij deed het niet. Ja, dat heb je met die oude motoren. Dus, En dus nooit op tijd. Wat is er nog meer typisch Limburgs aan wiel? Behalve zijn naam natuurlijk. ja, zijn naam, ja, weet ik niet. Nee, voor de rest, Gezellig.
Ja. Oh, een grappenmaker. Oh ja, dat wel. Ja. Iedere zin is een grap, hè? Je moet, ja, vooral de mensen uit Den Haag, de familie, dan moeten ze eerst denken van, meent hij dat nou of Ja, is het... ja. Maar dat heb ik zelf ook nog wel eens. Ik ook nog. Ja. Ja. Hij heeft heel gauw, als er iets is, dan kan hij er weer iets grappigs van maken. Ja, ja. Overal. Dan denk je van, meent hij het nou? Of is het zo? Ja. Als Of op waar zich- haalt je het vandaan? Met een uitgestreken gezicht zit je dat dan te Oh, ja. vertellen. Ja. En dan moet je echt denken, ja, is het leuk of is het niet leuk? Dus nee. En Maar- u kent hem nou 4 jaar of iets Nou, ik langer? kan hem al veel langer. Oké. Die woonde ook al jaren in Heibloem. Dus. En uiteindelijk, om het toch nog een beetje in motortermen te houden, is die vonk toch overgeslagen. Ja, eigenlijk wel, ja. Ik heb een man verloren, hij is zijn vrouw en zo is het gekomen. Ja. Dus we mogen ervan uitgaan dat de wiel een blijvertje is. Ja.